Je bent hier op het varkensbedrijf van de familie Das. We zitten hier op de locatie Winteree. Hier hebben wij de 500 zeugen zitten. En daarnaast hebben we nog een 1150 vleesvarkensplaats hier, inclusief de opfokgeldenplaatsen. Dan hebben we nog een tweede locatie in Hulsel met de 1450 vleesvarkensplaatsen. We hebben hier gekozen voor de hyperzeugen, omdat het is een sterke zeug, denken wij. En je kunt er makkelijk mee werken. De voeropname is goed en het is gewoon een makkelijke zeug. In de groepsuitvesting is je rustig, weinig problemen. We hebben gekozen voor een Duitse Piertrein als eindbeer, omdat die aan de slachthaak toch al een stukje meer opbrengst geeft. En de voeropname is in combinatie met onze zeug eigenlijk geen probleem. We hadden toch een redelijke groei van zo'n kleine 800 gram. Het zwakke element van de Duitse Piertrein vind ik eigenlijk alleen maar rondom werpen. Dat je toch wel een enkele spreidzitter meer hebt. Maar als de biggen eenmaal een dag of drie oud zijn, dan maakt het eigenlijk niet meer uit. Maar ik denk dat in de eerste plaats de keuze voor de hyperzeug dat die wel iets meespeelt. Een hyperzeug denk ik dat een iets kleinere warpgrootte heeft dan een toppisch. Maar door een lager uitvalspercentage hou je net zoveel biggen over. Je krijgt gewoon een iets kleinere toon mee, allemaal goede vitale biggen. En die kleine biggetjes van een kilo die heb je eigenlijk niet. Want het geboortegewicht ligt bij ons op zo'n ruime 1700 gram gemiddeld. Dan heb ik 3 jaar geleden bij Nieuwbouw gekozen voor kraamhokken met balansroosters. Kijk, die is eigenlijk een vergelijkbaar rooster met die balansroosters. Alleen met het verschil dat deze niet naar omlaag en omhoog kunnen. Ik heb een aantal rondes heb ik de uitval geturfd, een aantal doodliggers. De nieuwe roosters vergeleken met de oude. Dan kom ik eigenlijk op jaarbasis maar op een verschil van 0,6 big per zeug. Dus dat is eigenlijk, valt eigenlijk best wel een beetje tegen, die 0,6 extra of minder doodgeboren biggen bij die balansroosters. Maar daarentegen is er wel een flinke plus in de arbeidsbesparing. Want onder het voeren hoef je eigenlijk niet op de biggen te letten. De biggen vallen in het gat. Ze vallen zo'n kleine 30 centimeter naar beneden. De zeugen die kan maar rustig gaan eten. Het gros van de zeugen is op donderdag aan telling om te biggen. De zeugen die eerder gebicht hebben, die biggen dan gewoon eerder. De zeugen die op donderdag nog geen aanstalten maken om te biggen, die krijgen een injectie met 1 cc planaat. En die biggen dan op vrijdag en dan is er eigenlijk continu iemand bij om biggen te vangen als het niet goed gaat. Of biggen over te leggen, aan het uien te leggen en gewoon om de biggen zoveel mogelijk te redden. In principe, als het niet nodig is, als er geen aanleiding is, wordt er niks overgelegd. Maar af en toe heb je een oudere zeug met dikke spenen die dan kleinere biggen heeft. Dan worden die kleinere biggen die moeilijk kunnen zogen aan een grote speen, worden overgelegd naar een zeug met kleinere spenen. En dan krijgt die oude zeug met dikke spenen, die krijgt dan grotere biggen die wel kunnen drinken. De borg en geld gaan dan apart en daarnaast worden ze op grootte nog een keer gesorteerd. Zodat de grote biggen dan 14 dagen ongeveer speenkorrel krijgen en de kleintjes kunnen dan nog een week langer op de speenkorrel blijven. Zo'n 3 weken dus. Daarna gaan we 14 dagen lang over op een luxe biggenkorrel voor een goede ontwikkeling van de big. En voeropname is op weerstand. En dan een week of 4 na spenen, dan zitten ze goed op de rails. En dan schalen we over op een standaard simpel biggenvoer, omdat het dan wat mogelijk is. Hier staan we in de vleesvarkensafdeling. Deze biggen zijn net opgelegd. Die wegen zo'n 25 kilo ongeveer, denk ik. Onze werkwijze bij de vleesvarkens bij het laden is eigenlijk als volgt. Wij pakken op ongeveer 3 maanden leeftijd één of twee de vetste eruit. Daardoor hebben de andere varkens meer ruimte en houden we de groei beter op de rest van het koppel, zodat de afdeling eerder leeg kan.